Marathonrieder Harm Visser van de Westerreen is volop aan het trainen op het simmerries van Tialf. De 23-jarige reetrieder riet hem ta op het marathonseizoen, dat op 19 oktober uiteindelijk in Amsterdam. En nu was het nou weer echt behoorlijk afgezakt. Vorige week weer natuurlijk in Nederland weer terug gedaan en weer smoor het boeten, maar dan is het ook wel lekker om je de verkoeling wat op te zieken. En ja, op zich is het wel, het is wel schaken natuurlijk, we skiën natuurlijk voornamelijk, nog weer terug op de schaatsen. Maar ja, het is ook wel heel erg fijn dat het al sabatiert weer kan. Visser liep het vol slijm van zijn spot en besteeg het wekelijks tussen de 15 en 20 uur aan training. Om motivatie ontbreekt het hem net. Neffens Visser is de liefde van de sport zijn grootste drijfveer. We rijden dus een pludderwedstrijd in de simmer met skiën, dat is heel erg mooi. En de overgang is echt heel lekker naar de winter. Vaak binnen de winters ben je wel een lange seizoen en we rijden heel veel wedstrijden. En toen wist natuurlijk wel echt voor zijn dorst. En ja, dus ik had net heel veel moeite om die motivatie te horen. Ik vind het met name heel erg leuk, de wedstrijden zijn heel mooi. En ja, als het dan natuurlijk in de winter lukt, dan is het ook al je waard best. Dus ja, echt het verzwakking in de simmer valt wel heel erg mee. Want we trainen natuurlijk heel vol. We trainen eigenlijk bijna meer dan in de winter. En we hadden skilewedstrijden. En zelfs af en toe nog een fietswedstrijdje. Zijn trainingsdag begon van een morgen op een fiets. Daarnaast zit er een oorloguur door een reetraining op het programma. Vooraf ging toch een warming-up. Ja, vanmorgen fietst, hebben we blokken die en we gaan vanmiddag gaan we schaatsen. We gaan eerst 3 kwartier op masteruren, dat is een speciaal uren. Normaal trainen ze just op de eerste 2 banen aan de binnenkant, dus echt de wedstrijdbaan. Waar de lange baanwedstrijden, de 400.000 meter zou rijden worden. Nu trainen we op de allerbinnenste baan van de master en daar rijden we natuurlijk ook de marathons op. Daar trainen we 3 kwartier op en dan gaan we nog 3 kwartier gewoon op de wedstrijdbaan trainen. Nu wordt de koning van de marathonschaatsen naam. Het is voor hier goed gang. Kan dit seizoen best goed in? Nou, het wordt natuurlijk qua overwinningen wel heel lastig om het even na te denken. Ik ben natuurlijk in best, want daar ben ik super gemotiveerd. En ik ben natuurlijk elke jaar weer ietsje ouder, dus ik ben beter dan het goed is op mijn leeftijd nog. En ik ga natuurlijk wel prijzen mist. Het NK in januari, die wil ik heel graag winnen. En ik de alternatieven op de wijze zit heugen bij mijn jongenskreun. Dus er zijn nog heel veel doen te behelgen. Qua absolute overwinningen is het natuurlijk wel een pittige klus, maar ja, waarom net?